Ja. Ze zijn de oervaders, de grootvaders, de papa en de kinderen van Archimedes. Hij zingt een beetje, hè? Ja, en Marlijn is vandaag en technicus en geïnterviewd. Dus dat wordt leuk. Ja. Goed, even voordat we het serieuze gedeelte gaan doen, namelijk met z'n allen kijken naar de website die dan vanavond officieel in de lucht gaat. Je kent hem al, de website van Kul de Zak. Misschien wel bezocht door een van jullie. Anders de moeite waard om te doen, want er staan zeer veel interessante dingen op. Maar voordat we gaan lunchen, even toch de vraag van... Jongens, jullie zijn zulke aardige jongens. Waarom doen jullie Archimedes? Dat ding is een microfoon. Ja. En dan kan je niet vragen. Waarom doen we niet lijnverzoeningen? Ja, om toch een beetje de Nederlandse temperatuur in de zak terug te brengen. Ik hoor het al, het moest van Jan. Oh ja. Ja, we kunnen natuurlijk de grote baas voor wie dat niet weet. Maar... Vandaag in de hoedanigheid als DJ niks aan. Nee, even serieus. Waarom willen wij dit doen? Er zijn een aantal insteekmogelijkheden. Eén is Kulzak wil graag wat meer weer met kunst en cultuur doen, wat ze al jarenlang hebben gedaan. Een veilig thuis gegeven voor kunstenaars en muzikanten. Het moet breder. Anderzijds, vanuit de buitenwacht is vrij snel duidelijk geworden dat mensen ook heel erg op zoek zijn naar wat kan ik nou precies in Tilburg. Tilburg manifesteert zich als cultuurstad, maar is vrij moeilijk om voor jonge, nieuwe talenten ook daadwerkelijk binnen die gevestigde orde te komen. En in principe is wat wij de afgelopen 11 maanden hier hebben proberen te creëren met Archimedes. Het eerste nieuwe opstartpodium van bijna niks, maar van een beetje aandacht. Ja, maak je daarbij ook gebruik van de mensen die hier komen? Is het de Archimedes-avond, zijn die gerelateerd aan de bezoekers van Kul de Zak? Ja, in principe zelfs de basisidee was al lang aanwezig voordat wij met z'n tweeën daar begonnen. Het concept vanuit Jan en zijn team. Dat in principe jonge mensen al vanaf de middelbare school dus de mogelijkheid zouden krijgen om die bepaalde culturele uitspattingen te doen. Alleen zo'n kar moet getrokken worden. Dat is volledig gebleken en dat zal in de toekomst zo zijn. Dus dat zijn wij met z'n tweeën gaan doen. En regelmatig gebeurt het dus dat mensen ons benaderen om de mogelijkheid te genereren om iets te doen. Dat zou me voor een vraag zijn, maar hoe zoek je dan, hoe stel je die avond samen? Wat is daarbij het uitgangspunt? Nou, proberen we eigenlijk alle disciplines van de kunst, maar van het hele spectrum van kunst, proberen we eigenlijk in de kroeg te krijgen. Maar komen de mensen die die disciplines uitvoeren, komen ook hier al? Kan. Leuk is dat het wel zo is. In het kader van de krachttrekken maak ik soms wel eens een uitstapje naar andere steden of zo. Dit was 11 van de film, bijvoorbeeld. Maar ik ga wel een grenzen spelen, trommel met een tandenborstel. Ja. Ik vind dat prachtig, maar even tussen. En we proberen hier ook gewoon bij die kunstenaars hier die kruisbestuivingen op gang te krijgen. Zoals toen Kunstzak net bestond, toen was het eindelijk gaande. En dus ja, een beetje verwaterd in. En dat is heel zonde. Het is heel tof als je hier een muzikant aan de bar, die aan de bar staat, die gewoon weet van oké, hier. Die zijn andere mensen die ook iets doen. En ze doen het echt wel een groep voor de kunstenaars. Ja, dus in zekere zin is het, gaat het om een soort van wisselwerking. De bezoekers zitten hier niet alleen te drinken, maar hebben hier ook een podium. Een deel van ja. De bezoekers. En, nou goed, hoe lang zijn jullie bezig met Archimedes? Een klein jaar. Klein jaar, en wat heb je zo al gedaan?
dat hebben we gehad. We zijn natuurlijk ook beschreven naar eigenlijk een wekelijks podium op deze dinsdag. Het is vrijwel onmogelijk natuurlijk om iedere week dat te doen met iemand die van buitenaf komt en zegt ik zou graag jullie podium gebruiken voor het een of ander. En daardoor hebben we dus automatisch eigenlijk. Wij zitten hier een aantal van de dagen krijgen verzorgd voor een aantal wederkerende projecten zoals jouw eigen talkshow hierheen in de zak, wat ze links. Een prachtig concept vinden wij allemaal, mensen die hier zijn. Martin Beversluis, die straks de acteurisans geeft, is hier neergestreken met zijn poetry slam. Zegt dat Martin vijf keer dit jaar? Vijf keer dit jaar doen wij poetry slam, vier voorrondes, één finale, de winnaar van het hele pakket. Mag uiteindelijk naar Utrecht om naar het Nederlands kampioenschap poetry slam te gaan. De andere vaste avonden nog, de Kulde Cinema. Kulde Cinema, mooie independent films waar wij van denken dat de mensen ze normaal links zouden laten wikken omdat er bepaalde stigma's worden gelezen en wij proberen die dan. En de muziekavonden die er traditioneel altijd wel zijn gebleven in Kulde Cinema, die vallen eigenlijk een beetje buiten de arguments. Nee, wij zijn vooral op zoek naar de acts die eigenlijk net niet dat duidelijke vormpje hebben gekregen. Bijvoorbeeld Dubbel die vanavond al aan gaat treden. Ik had al jarenlang eigenlijk gepromoot als cover rap duo. Omdat ze uiteindelijk zichzelf een beetje te honden doet. Want het is gewoon ook een heel goede hip-hop act. Ja, dus maar ze zijn juist meer, maar dat hoor je straks ook wel. Die komen passeren straks nog in de buurt. Ik zou het leuk vinden als ieder van jullie een avond, of voor mij maar 1, 2, 3 avonden noemen waar je nou echt trots op was dat je die dan in Kulderzak bij Art Needs hebt gelezen. Ja, ik denk het zijn eigenlijk al best veel. Maar zonder dat je nou blijkt dat verantwoording kunt worden. Als mede-organisator voor de Meur heel erg tof vind, het zijn dus die wederkerige dingen bijvoorbeeld. Het zijn sowieso, als het concept goed is en je kunt het vaker gebruiken en het werkt. En hier en daar is het voor verbetering vatbaar. Ja, dan is dat gewoon heel tof om aan te pakken. En als je eraan gaat werken, is het dat je er tof van wordt en beter wordt. En daar krijg je een kick van. En dat zijn voor mij persoonlijk, ja, los van de gekke dingen die je zo uit tussen de komen dan. Daar ben ik het meest trots op. Ik moet me nou eigenlijk wel bij aansluiten met daar nog eens een extra kanttekening bij gemaakt. Dat ik trots ben op de avond, maakt niet uit welke avond het is geweest, maar dat het publiek, wat nog steeds natuurlijk vrij onverwacht binnenloopt, omdat wij ons nog steeds enigszins moeten bewijzen tot een vast item in de week, bij wijze van spreken. Dit is binnenkomen lopen, niet verwacht is vermoedend wat er zich plaatsvindt. En dan zich voegen bij de rest die muis speel en zeer geboeid naar het gekozen programma gaan kijken. En iedere keer als ik zo'n fantastisch integere groep voor me zie, dan denk ik, dan zijn we een goed project aan het ontwikkelen.